Welkom bij Simmer in Friesland. Mooi prachtig tropisch waar vanuit Appelskeer. Ja, wij zullen dadelijk het dorp in. Maar ik denk wel het meest perfecte waar eer erbij. Appelskeer, het dorp had safvolle te bieden. Dan wordt de keuze wel dreig waar te beginnen met een rondleiding door het dorp. Ja, wij kunnen dan eigenlijk beter beginnen als hier bij de Bosbergtour. Want dan heb je een beetje een uitzicht. Dan zullen we even waar we binnen joert. Ja, je moet er even wat moeite voor doen, maar dan heb ik wel wat. We kunnen alle kanten uitzien. Waar is Leeuwarden? Leeuwarden is die kant op. Leeuwarden is die kant uit? Ja. En dan luidt Drenthe? Drenthe is dit. Drenthe is die daar kant zie je de televisietoren. Ja? En dat vierkante gebouw wat je daar ziet, Ja? dat is het politiebureau van Asten. Dus je bent eigenlijk dichter bij Drenthe als dat je bij ons Ja, bent. je zit hier eigenlijk op de grens. Appelskeer is natuurlijk ook wel een beetje een dorp wat meer Drents veelt als Fries. Maar wat ben je hem nou eigenlijk? Wij zijn meer gericht op Drenthe als in Friesland. Ja. En hoe kan dat? Ja, het komt van vroeger, hè. Zeg maar voor 1300. Toen hoorden Appelskeer, of de stellingen, die hoorden nog bij Drenthe. En die zijn dus en rond 1300 zijn ze met de Friesen gevechten begonnen bij Vollenhoven. En daar hebben ze zich vrijgevochten. En toen zijn de stellingwerken bij Friesland gekomen. Wat we hier op steen? Dat is glas. Dat is hard glas. Hoef niet bang te wezen, je zakt er niet door. En jij bent er ook net nerveus van? Nee, valt mee. En de meeste mensen die zullen denk ik gewoon voorbij rennen als ze hier naar de tour gaan. Maar jou zijn we moeten vooral even naar deze stamsjen. Ja. En ik denk, wat moeten we hier nou? Wat is dit? Dit is de oude eik. En deze 3 stammen, deze Die? en die achter jou, Ja? en deze, Ja? dat is 1 boom. We staan nu als het ware in de kruin van een oude eik. En die is minstens 300-400 jaar oud. 300 jaar? Ja. Die heeft heel wat mooi maken hier. Ja. Dus middels DNA is dus vast komen te staan. Want het was altijd de vraag van, zijn er 3 bomen? Zijn er 2 bomen? Maar ze hebben DNA hebben ze dus genomen. En dan blijkt dus dat deze 3 stammen, dat is 1 boom. En die zit 20 meter diep zit die. Oké. Dat is een eikel als ze gaan groeien. Moet even zoeken hoor. Ja. Oh ja, hier is het. Dit is het? Hier is het hol van de familie Oosterlo. En hier werden dus tijdens de Tweede Wereldoorlog werden hier mensen ondergebracht. Die dus gevaar liepen voor de Duitse bezetters. Er is direct samen voorbij. Ja, Samma, ja. Als je het niet weet, dan loop je zo voorbij. Nee, maar hier zit dus een heel stuk historie. Eigenlijk in een soort van gat in de groen. Ja, en hier werden dus ook vliegeniers. Die neergeschoten waren, zeg maar die wel een leven. Die werden hier ook ondergebracht. En vanuit hier werden ze dus naar andere plekken vervoerd dat ze weer terug konden naar Engeland toe waar ze maar vandaan kwamen. Ja, want Appelskeer ligt natuurlijk in het zuiden van de provincie. Je hebt wel een hele rieke oorlogshistorie. Ja, wij hebben hier een dorp, ik denk wel een 10 monumenten waar we aandacht aan besteden. Tijdens de herdenking, zeg maar, rond 4 mei. En we hebben dus een tocht door het bos, hier door het Drents-Friese Wold. En daar hebben we deze holden, zeg maar. Deze hele week ben we bij zwembaden op bezoek. En collega Arjen Boslaar, die trof het jood, want hij hier het bosbad hier in Appelskeer. Hielendal voor hemzelf. Het is eigenlijk altijd fijn om hier te werken. Het voelt nooit als werken. Je zit tussen de ontspannen mensen en je hebt een vakantiegevoel. Eigenlijk altijd. Ook al is het weer wat minder, dan het voelt even goed prettig.
vandaag misschien wel 30 graden. Waren jullie daar aan toe? Wij waren daar heel erg aan toe. Het was wel een beetje wisselvallig. Dus we verwachten vandaag heel veel mensen. 1, 2, 3, 4, 5, hoi! Ja, we zijn hier in Appelskeer en we zijn uitgenodigd bij jou thuis. Dit bijzondere huis hier onder de veert. De naam die staat erop, Augustinus Staten. Dat klinkt voor het al heel groots, een staten. Is het echt een staten? Ja, dat is een hele goede vraag. Ik heb daar te weinig historische kennis van om te beoordelen of het nou echt een staten is. Maar ik was eigenlijk meer geïntrigeerd door wat daarvoor staat, het woord Augustinus. Augustinus? Ja, wat? want Augustinus van Lieklamar, dat was eigenlijk de oprichter van dat hele turfgebeuren en de vaart en de infrastructuur daarbij. En daarna is hij vernoemd. Alleen het geval wil, ik heet Guus. En mijn doopnaam is exact Augustinus zoals het hier op de gevel staat. Dus toen het destijds te koop kwam, een jaar of 18 geleden, toen dacht ik van, die moet ik hebben. Dit moet zijn. Ja. Ja, als je hier dan binnenstapt, het eerste wat mij in ieder geval opvalt, is die ontiegelijk hege mooie plafonds, een soort romte hierin. En volgens mij ook een soort skiertnis hier. Ja, er zit een hele lange geschiedenis aan dit huis. Want hoe oud is het? Het is oorspronkelijk gebouwd in 1848. Daarna is het rond 1912 is het weer verbouwd. Toen ik het uiteindelijk gekocht heb, dat was in 2001, 2002 ongeveer. Toen is het eigenlijk van binnen helemaal gemoderniseerd. En dat is zoals het eigenlijk nu eruit ziet. Kunnen we nog wat elementen zien die het tinken door aan de 19e eeuw? Je ziet zeker bijvoorbeeld daar hele hoge ornamenten die echt op stuk nog gestuukt zijn. Dat is eigenlijk niet meer te bestellen op dit moment. En aan de buitenkant zie je heel belangrijke ornamenten. En ik weet niet of het nou 19e eeuw is of vroeg 20e eeuw, maar het is zeker meer dan 100 jaar oud. Als je hier dan zitten, maar dit uitzicht erbij, viel je dan wel eens zo'n tolbaas dat die je vroeger ziet? Nou, dat niet hoor, want ik moet gewoon keihard werken en niet alleen naar buiten kijken. Wat ik heel fijn aan dit huis vind, is dat het vooral heel ruim is. Het zijn hoge plafonds, de muren komen hier echt niet op je af. Je kan hier heel snel, ook met een wat groter gezin, veel privacy vinden. Er zijn veel kleine kamertjes waar je kan werken of waar je de kinderen neer kan zetten om te spelen. En dat stukje rijkdom, dat voel ik wel, ja. Maar nou heb je hier zo'n mooi plakje. Maar je hebt huis te koop staan. Ik heb hem te koop staan, ja. Zo gaat het leven soms, hè. Ik kom oorspronkelijk uit het westen en ik heb besloten dat de volgende stap in mijn leven in het westen zal zijn. En ik hoop dat ik iemand kan vinden die net zo verliefd op het huis zal worden als ik ben geworden. We hier op deze tropische dag misschien net een beter plak vinden kinderen als Appelskeer. Een dorp met een soort toerisme vanzelfs, maar ook verborgen historische pareltjes. En een tegennoffelijk zwembad. Ik denk dat we alle keer wel zeker binnen dat Appelskeer simmer in Friesland is.